uit de fout en dat is mijn paard triplex. Ik ben op zoek naar cowboys. Hebben jullie cowboys gezien? Nee? Als je erin zit, wil je mij dan roepen? Want door de cowboys ben ik mijn bos kwijt. Ja? Helpen jullie me mee? Oké. Dan ga ik niet verder zoeken en niet vergeten. Groene Peter is de beste cowboy en de beste indiaan uit het hele land. Goedemiddag, Roha. Zijn jullie al aan het wachten? Gaan we eens even allemaal op tafel. Mag ik zo even langs? Mijn naam is Ori Easterbrook. En ik ben de dapperste cowboy van het hele Wilde Westen. Ik ben een hele stoere cowboy. En ik ben voor niemand bang. Zelfs midden toe en verliefde toe. Rock ik zo wat te bewaar. Wisten jullie eigenlijk al dat ik kampioen ben Indianenvangen en kampioen lasso ben? Eigenlijk ben ik kampioen in kampioen zijn. Ja. Zo. Paard, blijf staan. Blijf, niet paard, hè. Johnny. Hé, maar hebben jullie al Indianen gezien? En waar zijn die dan? Oké. Vooruit. Andersom. Vooruit. Dan draai ik mezelf uit. Vooruit. Wat? Wat zeggen jullie? Hebben jullie een cowboy gezien? Ik zie helemaal niks, maar er is hier een cowboy geweest. Haha, dan zullen we die eens gaan vangen met z'n allen. Maar, voordat je een cowboy kan vangen, moeten jullie eerst de enige echte indianengoed leren. Kennen jullie die? Nee, dat is niet. Nee, dat is veel ingewikkelder. Zal ik het voordoen? Kijk. Eerst maak je met je hand zo vast. Maak maar een vuist allemaal. Ja, dan sla je zo op borst. Ja, en met je andere hand maak je een dakje boven je hoofd. En dan zeg je... Dus achter elkaar gaat het al zo. Kunnen jullie dat? Ja, zullen we even met z'n allen doen dan? Oké, dan tel ik tot 3 en dan allemaal tegelijk. 1, 2, 3. Die kan veel harder. Doen jullie zo hard als je kan. Ja? Oké, dan gaat hij nog 1 keer. 1, 2, 3. Hard.
Ja, ga ik me nu verstoppen. Oh, dat is een beetje gevaarlijk, hè? Zo. Niks zeggen, hè? Zo! Een lekker koekje houdt een cowboy op de been. Zo, lekker smullen van een koekje. Zo. Oh jee, hij is gevallen. Nou is hij niet lekker meer. Oh. Eigenlijk heb ik veel meer zin in een ijs. Weet iemand waar hier de snacksaloon is? Is hij daar? Is hij daar? Huh? Zag daar een Indiaan? Achter je. Help eens even mee. Achter je. Achter je. Achter je. Achter je. Het zal niet moeilijk zijn om die bange cowboy te gaan vangen. Zijn jullie er klaar voor? Even kijken. Ik heb een touw om hem vast te knopen. Oké. Daar gaat hij. Even zoeken. Bange cowboy. Help me even mee. Bange cowboy. Bange cowboy. Hé, wat hoor ik nou? Bange cowboy. Zo! Wie durft mij hier een bange cowboy te doen, hè? Wacht, ik kom bij jullie. Kijk uit, ik heb er 4. Wie durft mij hier een bange cowboy te doen, hè? Ik ben toevallig wel de dapperste cowboy van het hele wereld. Ja! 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 Help nog! Of ik schiet met mijn pijlen omhoog. Hé, dat rijdt. Ja, dat oh, niet. Nee, staan. Niet bewegen. Oh, die moet bang zijn. Oeh. Ja. Bangen. Oh, ik ben niet bang! Met je knie. Hij doet me niks, doe me niks! Je knikkelt niet met je knieën. Ja. Handen omhoog. Haha. Ik heb je mooi te pakken. Bange cowboy. Hé, je hebt er hier nog geen zeg. Ha. Zo. Handen op je rug. Zo. En we zullen hem vastbinden. Maar. Oh nee, je had het toch niet aan de grote gevaarlijke boom vastbinden? Ja, aan de grote gevaarlijke boom. Haha. Ga maar staan. Zo. Even mijn touw pakken. Ik bind je Vind je vast. het ook zo eng? Nee. Zo, handen om de boom heen. Zo. Oh, je gaat toch niet die gevaarlijke indianenknoop op mijn handen leggen, hè? Zo, gevaarlijk indianenknoop. Ha! Ik heb je mooi te pakken. Cowboy. Hé, goed van ons, hè? Ja. Oké. Ken je de indiaan niet?
Ja, kennen jullie die? Zullen we hem even zingen? Ik ga eerst even voor. Help! Ik wil wat dan uitleggen aan de Coolkids. Doe ik hem eerst even voor de Coolkids die we nog niet kennen, oké? Het is heel makkelijk. Het gaat zo. Toomba, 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 toomba. In het bos wonen Indianen. Ze eten niet, ze drinken. Hè? Nee, was je nog steeds vast? Jij zit echt vast. Even opnieuw. Toomba, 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 toomba. In het bos wonen Indianen. Ze eten niet, ze drinken niet, ze schieten met bananen. Toomba, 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 toomba. Hè? Wat? Niet. Zingen jullie nou nog mee? Help! Oké. Help! Ik sta in de brandende zon! Dat moet ook, want je bent zo'n gemene cowboy. En door jou ben ik een bos kwijt. Ha! Oké, nog een keertje met z'n allen tegelijk, hè? En de papa's en mama's mogen ook helpen. Toomba, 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 toomba. Nee, Ollie, jij mag niet helpen, jij bent gevangen. Jij moet stil zijn. Nou, nog een keertje, oké? Toomba, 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 toomba. In het bos wonen Indianen, ze eten niet, ze drinken niet, ze lijken op bananen. Ollie, wij lijken niet op bananen en je moet stil zijn. En het zijn bananen. Zo. Oké, nog een keer en je mag niks zeggen. Allemaal tegelijk zo hard als je kan. Toomba, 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 toomba. In het bos wonen Indianen. Ze eten niet, ze drinken niet, ze schieten met bananen. Toomba, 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 toomba. In het bos wonen Indianen. Oh, je zit vast. Oh, sorry. Ze eten niet, ze drinken niet, ze schieten met bananen. Toomba, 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 toomba. In het bos wonen Indianen. Ze eten niet, ze drinken niet, ze schieten met bananen. Toomba, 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 toomba. Ja. Maar nu maar los, nu vind ik het niet meer leuk. Oké dan. Zo. Voor even de ster op de grond gevallen, hè. Nou. Zo. Ja, ik moet me wel even fatsoenlijk aankleden. Waarom ben ik niet... Waarom heb je zoveel sterren? Nou, ik ben niet 1 goede sheriff, ik ben niet 2 goede sheriff, ik ben niet 3 goede sheriff, ik ben 4 keer zo'n goede sheriff. Indiaan, Ja. kijk eens erachter. Hè? Hetsep, ik heb je onderschot met mijn geweer. Ha! Handen erop. Ik heb je onderschot. Nee. Ik ben Groene Veder. En ik heb een hekel aan cowboys, want door jullie ben ik mijn bos kwijt. Hetsep, ik ben anders wel Ollie Eastwood. En ik heb je onderschot en ik mag geen Indianen, want door jullie ben ik mijn maatjes en mijn gaatjes kwijt. Ollie, zullen we dan gewoon vrede sluiten? Dan hebben we in ieder geval elkaar nog. Oh, je bedoelt dat we helemaal niet op elkaar hoeven schieten? Nee. Nou, Oké? gezellig. Afgesproken. Leuk. Hé, dan heb ik even een grandioos idee. Weet je wat? Nee. Als ik van jou nou eens een Indiaan. Van mij een Indiaan. Ja, net van jou, hè? Ik ben wel een Indiaan. Dat is niet leuk. Ik bedoel een cowboy. Zal ik van jou een echte cowboy gaan maken dan? Ja, wat moet ik dan allemaal doen om een cowboy te zijn? Wat is ben al een cowboy? Nee, hè? Nou, als allereerste krijg ik even die halve haat uit je hoofd. Stop, die heb je niet meer nodig. En ja, deze heb je ook niet nodig, dat stukje hout. Zo. Even kijken. Zo. En nu?
Nou begin je al bijna op een echte cowboy te lijken. Oh, zo is. Oké. En zo spoed. Je spoedjes. Onderstrepen. Nou, laat die maar zitten, dat is niet zo. Nou, maar weet je wat echte cowboys gaan doen? Nee, we doen echt een cowboys dan. Echte cowboys, die vieren altijd heel veel feest. Oh, nou, dat vind ik wel leuk. En een echte cowboy die feest viert, wat gaat hij doen? Die gaat dansen! Dansen? Ja, let maar eens op. Ik zal je even één grote cowboy dan zien. Goed opletten, want hij is wel heel moeilijk. Zo. Je stopt als allereerste je duimen achter je ring. Achter je sheriffster. Nee. Nou, oké. En dan gaan we die kant op, hè, Vink? Let je nog goed op? Ik kijk wel eerst even. Oké, let op. Dan gaan we, hè, van je 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. En dan gaan we ook nog die kant op, hè. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hebben jullie hem goed gezien? Ping, heb jij hem gezien? Ja, ik heb hem gezien. Nou, mag jij het eens proberen. Het zal hem toch niet lukken, want hij is hartstikke goed. Hier zo? Ja? Je mag zelfs 1 sterretje lenen van mij. Oh, wacht. Nou, let op. Eentje mag je nog lenen. Maar ik wil hem zo meteen wel terug hebben. Oké. Kan het niet? Ja. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nou, ik vond hem eigenlijk helemaal niet zo goed. Hij was nu goed, hè? Hoor je wat ze zegt? Ik heb het niet gehoord. Hé, maar weet je wat het probleem bij jou was? Je keek niet stoer genoeg. Probeer het nog maar. En stoer kijken als een echte cowboy. Zo. Ja? En ook nog dansen erbij, hè? Hier. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Alleen al als je ster naar onder gevallen, zie je? Dat komt omdat hij van die flutsterren heeft. Nee. Hé, maar weet je, nou gaan we het pas op zijn echt doen. Je moet nog wel een beetje oefenen, maar dat maakt niet uit. Wat kunnen jullie een beetje helpen zo meteen? Wat kunnen jullie namelijk een beetje klappen? Kunnen jullie klappen? Hé, we zitten er zo van stampen. Ja, ik moet zeggen, hij kan het klappen niet wat harder. Dan van maar op. En stappen met de voeten, hè? Oh, dat gaat hartstikke goed. Hé, dan kunnen we beginnen! Gaan we beginnen? Ja, ik ga hier staan. Ja? En dan ga jij daar staan. En dan gaan we beginnen. Oké. Well, life on the farm's kind of laid back, ain't much no trouble if you ain't happy. Early to ride, early in the sack, thank God I'm a country boy. Well, a simple kind of life never did me no harm. I raised to be a family and working on the farm. My days are all filled with an easy country charm. Thank God I'm a country boy. Well, I got me a fine life, I got me old stable. When the sun's coming up, I got cakes on the griddle. Life ain't nothing but a fun up on the riddle. Thank God I'm a country boy. When the work's all done and sunset low, pull out the fiddle and rustle up the bow. Get the heart sweet so I keep a trying to roll. Thank God I'm a country boy. I play Sally Hooten all day. Good come Lord, and my life wouldn't take very good. So I fiddle when I can and I work when I should. Thank God I'm a country boy. Well, I got me a fine house, I got me old fiddle. When the sun's coming up, I got cakes on the griddle. Life ain't nothing but a funny riddle. Thank God I'm a country boy. Doen jullie daar niks anders dan alleen maar dansen? En klappen en stampen? Nee, wacht even, wacht even.
Even goed opgelet. Ik heb namelijk wat meegenomen. Zo. Ja. Let op, hè. Wat ga ik met die ballon doen? De ballon doen, denken jullie? Opblazen. Ha. Knoopje erin. Ja, ik wacht maar. Zo, hou maar eens even vast. Wat moet ik er nou mee doen? Nou, hou we maar dat als eerste boven je hoofd. Haha! We gaan ballon schieten! Ha. Ballons? Je hebt zeker een gaatje in je hoofd. Ik niet. Maar, jij misschien. Zo meteen. Ja. Hé, nou maak je nou niet zo druk. Ik heb zeker 5 keer goed. En hoe vaak is dat goed gegaan dan? Weet je. Kun je niet ergens anders op schieten of zo? Nee, doe nou niet zo flauw. Hou je ballon boven je hoofd. Oké. Hoor je dit nou? Doe nou niet zo flauw. Hou dat gewoon boven je hoofd. Letters. Oh, dat is een beetje wel, dat is wel heel erg makkelijk. Even wat moeilijker maken. Even te langs. Oké, u hebt wel een hele brede schouder, zie ik. Mag ik even gebruik maken van... Oh, nou nee, dat is toch niet breed genoeg. Kijk. Ja, ik zie het al. Ik heb het al gezien. Top. Dan mag ik even langs u komen staan. Ja, Ping. Ja, nou die ballon boven je hoofd. Ja. Zou het heel even wat stil mogen? Niet zoveel praten, want het is wel even serieus wat we hier gaan doen. Mevrouw, daarachter, ik zou een beetje opzij gaan. Mag ik daar ook opzij? Nee, jij mag blijven staan. Beetje lager. Nog een beetje lager. Op je hoofd. Moet dat? Ja. Let op, hè. Zijn jullie klaar, hoor? Nee, dat gaat niet. Nee, hoger! Oh, sorry. Links, meer naar links. Andere links. Hoger. Hoger. Beetje lager. Ben je klaar? Ja. Oké, dan gaat hij van je. 2, 3. Wauw, zie je wel? Hey, ik had je nog niet zien dat ik de beste schutter van de schutters allemaal ben. Ik ben de allerbeste. Mag ik er weer even over zeggen? Ik weet dat je dat gezien met 1 schot had ik maar nodig. En daar hadden we wel stuk geschoten. Hey, en nu ben jij. Weet je wat, ik heb een ander idee. Ik schiet liever met pijlen. Weet je wat? Ik maak voor jou gewoon... Nou, cowboys, echte cowboys, schieten nooit met pijl en boog. Dan maak ik toch een Indiaan van jou. Ja, hier ben je staan, dan maak ik een echte Indiaan van je. Zo, hier zo. Ja, zo. Blijven staan, hè. Even kijken. Zo, wat heb ik allemaal nodig om een Indiaan te worden? Weten jullie dat? Een heer. Alsjeblieft. Ja, staat er wel van. En die sommige sterren af. Oh, bedoel je wel voorzichtig met mijn steek, heer? Zo. Hoppakee. Eigen veren terug. Daar ligt nog een steek. Zo, nou ben je een echte Is Indiaan. ook weg. Nee. Wat heeft een Indiaan?
strepen op het gezicht, dus jij moet ook even strepen op het gezicht. En jij hebt toevallig strepen bij je? Ik heb strepen bij. Oh. Zo. Even kijken. Zo. En zo. En hier. Oh. En hier. Zo. Oké, nou lijkt er wel op, hè? Ja. Zie je er toch wel uit? Ja, je ziet er wel een beetje uit als een Indiaan. Voor mij is het helemaal niet mooi. Wel, het is hartstikke mooi. Ah. Oké. En alle Indianen, en kijk, de Cool Kids kennen het ook al, kennen de Indianen goed. Oh, maar die ken ik ook. Let op, de Indianenvoet. Oh. Dat is toch geen Indianengroet? Nee, natuurlijk niet. Kijk eens eventjes naar mij. Dan zal ik het even voordoen. Helpen jullie me even mee met voordoen? Ja? Oké. 1, 2, 3. Oh, maar die is niet moeilijk. 1, 2, dan hoort dat er niet bij. Nee, daar hoort er niet bij. Nou, laat maar eens even zien of je het kan. Nee, dat is verkeerd om. Eerst maak je een vuist. Ja? Die sla je zo op je borst. Nee, een vuist met je vuist. Ja, en dan veel harder zo. Niet zo hard. Gewoon een vuist en dan... Ja, en dan maak je met je andere hand maak je een afdakje boven je hoofd. Zo. Zo. Dat die boven dan voor je hoofd. Voor je hoofd. Zo. En dan met deze hand ga je de lucht in, zo. Ja, en dan zeg je... Je hoeft er niet misselijk van te worden. Nee, gewoon... Nee, je doet net alsof je misselijk bent. Kijk nou eens even goed naar mij. Zo. Ja, kijk je? Ja. Zo. Nou, kijk. Dat was hem. Die was er. Hartstikke goed. Zullen we dit nog één keer met z'n allen doen? Ja. Oké, zijn jullie er klaar voor? Zo, ik ga klaar staan. 1, 2, 3. Oké. Nou, het was een, hoe zeggen ze dat? Een kamer. Kamereugen. Nou, Wie heeft er een kanon? nee, dat laat maar. Weet je, nou je weet hoe dat moet, kun je het belangrijkste leren, dat is schieten met pijl en boog. Toch? Met pijl en boog. Weet je wat? Ja, dan laat maar gaan. Ik heb me aan wat gebogen. Ja, kom maar. Even wachten, want ik doe het eerst wel even voor. Zo. Weet je wat, dan krijg je van mij ook een ballon. Kijk, of ik nog een ballon? Ja. Moet ik me even opraken. Zo. Nou, hou maar vast boven je hoofd. Ja? Ollie, de ballon. Ga nou even hier staan, met die ballon boven je hoofd. Ja, ook boven je hoofd. Waar zijn je pijlen dan? Die hadden jullie nog niet gezien, hè? De pijlen. Zal ik eens een pijl pakken? Ik heb namelijk een hele bijzondere, onzichtbare pijl. Let eens op. Dat kan toch helemaal niet? Jawel, kijk, hier heb ik er een. Zien jullie hem? Nee, dat klopt, want hij is onzichtbaar. Dus dat is goed. Oké, wacht. Zo. Oké, dan ik ga eerst even kijken. Hou hem eens boven je hoofd. Nee. Zo. Even kijken. Nee.
Oké, even hier kijken. Hallo. Oh, ja. Zo. Die ook goed. Mag ik die stoel voor jou even lenen? Ja, oh wat aardig. Even kijken. Even de goede hoek en... Oh, wacht. Voor de wind. Ja. Zo. Oké. Ben je er klaar voor? Even kijken. Kijk uit dat je hier niet gaat schieten, hè? Af en toe maar even bukken voor de zekerheid. Nee, Ollie, jij niet. De cool kids. Oh, je zegt net bukken. Ja, de cool kids. Jij niet. Jij moet blijven staan. Doen jullie maar even een beetje bukken, want anders gaat het verkeerd. Oké. Ben je klaar voor? 1, 2, 3. Huh? Is die daar? Nou. Ollie, kom eraan. Ollie, oh, Ollie, sorry. Ollie. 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 Ollie, sorry. Ollie. Oh, wat heb je nou gedaan? Ollie. Knopje! Had ik je nou mooi te pakken, heb ik. Ha! Zo. Dat vind ik echt een vluchtstreep. Weet je hoeveel werk het kost om zo'n pijl te gaan zoeken die onzichtbaar is? Oh, dat is toch geen leuk grapje? Ik dacht dat ik echt door je hoofd had geschoten. Flauw hoor. Nou weet je wat? Doe het nog één keertje proberen, Ja? maar dan mag jij met mijn gewicht. Zal ik dat doen? Oké, maar dan, Ollie, Ja? Hans, moet jij maar even daar gaan staan of zo. Daar, die kant op. Oh, en jij blijft hier boven staan? Ja, dan blijf ik hier staan en dan... Oh, Ga maar even ergens die kant op. kun je het van hieruit zien? Nee, want er zit een tak voor. Een beetje meer naar die kant. Kun je het van hieruit goed zien? Een beetje meer naar die kant. Een beetje meer naar deze kant. Oh, kun je dit van hieruit goed zien? Even kijken. Ja, ik denk het wel. De ballon moet misschien een beetje meer die kant op. Een beetje meer naar rechts. Ja, houd hem zo maar. Oh, weet je zeker? Nee, gaat goed met u. Oh. Oh. Weet je hoe vaak heb jij met het geweer geschoten? Ja, nog nooit. Oké, misschien moet u maar weer even een beetje bukken. Meneer, u zit ook nog een beetje gevaarlijk hoor. Ja. Ik zal een beetje naar rechts gaan, want het is... Ja. Oké. Is iedereen er klaar voor? Oh. Weet je wiebelde een beetje. Oh, ik ga een beetje zo staan. Oké. Daar komt hij, hè? Meneer, niet bewegen, hè? 1, 2. Ben je er echt klaar voor? Ollie? Ja? 1, 2, 3. Oh, nee, nu allemaal voor. Hij heeft allemaal weer de stukjes in zijn haar, zeg ik. Ollie, dat heet roos. Schitterend. Schitterend. Eeuw! Nou, vlucht, vlucht! Ollie, kom maar. Oh,
maar hij zit nog wel recht op zijn stoel. Dat is wel fijn. Had je dat gezien? Kijk, hier, doe maar gauw terug. Hey, dat was wel spannend. Staat mijn vingerafdruk en erop prikken. Maar Olly, ja, het is alweer tijd. Het is alweer tijd. Voor het laatste liedje. Ja, Hoe gaat het nou vlug, zeg hè? het gaat heel snel, hè? Nou, dan zet hem maar op. Maar het... Vanmorgen om 4 uur weer. Ja, vanmorgen om 4 uur weer terug. Oké, nou dat is goed. Oké, dan gaan we... Klappen jullie dan weer mee? Zeker weten? We gaan beginnen! Oké, daar komt ie. Deze? Dat is het. Nou, klap maar. Dit was het dan, heeft geen mee vandaag. Wat doe je dan, wat zeg je dan, of heb je nog een vraag? Schrijf op, onthoud het goed en zie dan in je heen. Zet je dan een bijlaag en van BBB. BBB, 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 BBB. Dat was het dan, ik weet het niet ooit. Wat mag je, wat zag je dan, hoe vaak het nog kwam. En jou een hart doen, ik mag maar een ding. Ja, alle dagen, maar ik weet het. BBB, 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 Oké, goed, dit zijn allemaal mag ik een heel groot applaus voor de grootste held van het Wilde Westen, Orrie Wood. En natuurlijk de naam van de man voor die papa! Oké. Maar natuurlijk ook voor wie? Even kijken welke hand ik hier heb. Speel met ons in Markelo. Beste vind ik hebben vraag hoe ik redden leven. Dan schrijf je toch een brief. Vandaag! Ik zal je antwoord geven. En kijk maar naar VVV. VVV vandaag. Leren spullen handhaven. VVV vandaag. Komen duiken in de zon. VVV vandaag. Leuke nieuwtjes binnenhalen. VVV vandaag. Speel eens mee in de Markelo. Hé, we zijn begonnen. Hé, leuk dat jullie er al... Dan maken jullie dan al lang op wachten, hè? Ja, zijn jullie te wachten op ons? Dat is op zich wel leuk natuurlijk, hè? Komt dat heel mooi uit. Want ik heb vandaag namelijk iets meegenomen. Iets meegenomen. Gaan ze even weg, Piet? Kijk. Hé, is dat een mooi of is dat een mooi? Ja, dat is een hele mooie zelfs. Heel benieuwd. Ja, kijk hè. Voorzichtig, hè? Leuk. Ik heb ook iets meegenomen. Iets veel leukers. Kijk, Nee, ik heb dat dus we niet gaan nu met mijn radio spelen, want dit is de mijne. En dit is de allermooiste radio van allemaal. en ik heb nog iets veel leukers. Dit is een platenspeler. Het is heel erg oud. Misschien dat de papa's en mama's het nog wel kennen. Kent u het nog? Ja, maar dat is een plaatspeler. Daar kun je ook muziek mee luisteren. Mooi hè? Laat eens even kijken. Beetje een vroel is het, hè? Oh, hij is al kapot, zie je dit? Ollie, wat doe je nou? Nou, dat doet hij niet meer. Meneer Al, wil jij je mee? Nou hier. Je moet het niet kapot maken. Kijk, het hoort zo. Kijk, dit is een platenspeler. En hier zit de naald van de platenspeler. Ik zie almost helemaal geen platen erop zitten. Nee, dat klopt. Er moet nog een plaat op. Maar Ollie, hou eens vast. Zo vasthouden. Zal ik een echte plaat pakken? Zal ik dat doen? Ja?
Oké, wacht. Kijk, en die plaat is altijd een hele mooie hoeze. Zie je dat? Mooi, hè? Er zit er hierin. Kijk. Mooi, hè? Kijk, dit is al een plaat. Annie, wat doe je? Nee, hou hem nou eens alleen maar vast. Alleen vasthouden, hou hem eens recht. Zo, ja, hand recht. Kijk. En die plaat, die gaat er dan zo. Hoppakee, bovenop. En dan kun je zo muziek luisteren. Goed, hè? Die past toch helemaal niet in de CD-speler. Nou, dat vind ik helemaal niks aan, zeg maar weg. We gaan wat anders doen. Want als ik niet naar mijn radio mag luisteren, dan mag jij ook niet naar je plaat spelen. Wat wil je dan gaan doen? Nou, ik heb zin om in van te zingen. Misschien straks. Misschien doen we dat als opzet. Of klappen, want jullie kunnen denk ik ook wel een beetje klappen op. En kunnen jullie ook een beetje zingen? Hebben jullie een leuk meezingen of zo? Leuk. Hey, je hebt het zelf aan, zie je hè? Het lijkt wel zusjes op elkaar zo. Maar iets leuks om te zien. Wat dacht je van het la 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 lied? La la la? Ja. Is dat niet hartstikke moeilijk dan? Nee, dat is helemaal niet moeilijk. Kunnen jullie la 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 zingen? Oh, zullen we het even doen? 1, 2, 3. La la la. Ja, dat was al goed, maar dat is nog veel harder hoor. Kan het nog harder? Kan het nog harder van jullie? Oké, dan gaan we. 1, 2, 3. Hartstikke goed zeg. Dan kunnen we beginnen, hè? Ja, en dan doen we straks la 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 la. Ja, dat vind ik goed. Dan gaan we doen. Kluw, la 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 la. Zingen jullie daar mee? Oké, kom, zet hem maar aan. Dan doen we het la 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 lied. Wat is het? De eerste woordjes die je leert in je leven, die zijn je door je pa en ma heel vroeg gegeven. De eerste woordjes die je leert hebben een A, en dat zijn de woorden papa en mama. Nu kun je zingen met heel veel moeilijke woorden, en ook met hele ingewikkelde akkoorden. Akkoorden, dat zijn een heleboel tonen tegelijk. Oh ja. Maar met de letter A kan het makkelijk zijn. Luister maar eens naar de volgende. Ja, nu. La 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 la. La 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 la. Ik hoor jullie niet. La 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 la. La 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 la. Ja. Mit deinem Mund und mit deinen Lippen, dazu kannst du mit deinen Zähnen wippen. Du fühlst dich froh und du musst dich für dich frei. Und singen mit und helft voor wie dabei. En nu nog harder. Nog harder hè, dan de net. Dat we helemaal met de vingers in de oren zitten. La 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 la. Harder. La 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 la. Nog harder. Dat ging al goed, maar dan mag je straks nog een beetje harder, oké? Ja. Als ik ga zingen krijg je jeuk in je handen. En binnen in je hand, daar voel je het al branden. Je slaat al vanzelf je handen op elkaar. We gaan weer zingen, dus ik zeg En nu klappen erbij. la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Dat zingen krijg je ook heel snel de kriebel. Je wilt niet veel zitten, je wilt naar andere wiebel. Je wiebel is je komt een beetje heen en weer. Maar na een tijdje wiebelt het van echt veel meer. Oké, zo hard dat het dak eraf vliegt, hè? Zo hard. Kunnen jullie dat? Ja? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Nog een keertje. Nog één keertje. Oké, met z'n allen. La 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 la
dit zeg. Wauw, hè, jullie kunnen echt goed zingen. Is dat alles wat jullie kunnen klappen? Papa's trouwens. Oh, papa zijn allemaal toch een beetje harder klappen. Je hebt hartstikke goed gezongen hier. Applaus voor de Cool Kids! Wauw, hè. Zo. Hé, dit was wel leuk, hè? En mag ik nu wat radio pakken dan? En dan doen we nou mijn platen spelen. Oh. En maar jullie kunnen heel goed dansen, hè? Als jullie zingen kunnen jullie ook net zo goed zingen en dansen als jullie zingen. Ollie, want er is één dingetje. Die plaat, daar is al een hele oude muziek op. Nou en? Dat is heel moeilijk om te dansen. Dus misschien hebben we een beetje hulp nodig. Hey, want kunnen jullie op stoelen kan je niet dansen natuurlijk, hè? Nee, dan val je om. Zal ik de stoeltjes op gaan staan? Oh, dat is goed. Ga je dan daar staan? Oh, ga ik hier Oh, en dan kunnen jullie allemaal je stoeltje naar Ollie brengen? Also jeder kann seine Stuhl nach mir bringen. Don't can you bring your seat to me. Dat is Precies. Engels en Duits. Ja. Hartstikke goed. Dus breng je stoeltje maar naar Ollie en we hebben heel veel ruimte om te dansen. Oh, dan kom ik hier staan. En dan kom ik alle stoelen naar deze kant op. Weet je wat, Ollie? Dan sluit ik zo vast de platenspeler Laat maar aan. staan. Oh. Want als je moet dansen, dan heb je natuurlijk ook een dansvloer nodig. En waar is de dansvloer dan? Dankjewel. Zo, even de stekkers erin. De stekker erin. Ja, anders doet hij toch niet. Oh. Zo, Dankjewel. lukt het allemaal? Oh, dat gaat hartstikke goed. Wim, heb jij wel verstand van zo'n platenspelen? Nou, ik weet een klein beetje hoe het werkt. Hij ziet er wel heel ingewikkeld uit. Oké, dat gaat hartstikke goed. En jullie zijn echt fantastisch. Moet die ook op kleur gesorteerd worden? Nee, dat hoeft vandaag af. Oh, wat zijn er veel stoelen, zeg je? Dankjewel. En hier staan ook nog 2 stoeltjes. Misschien kunnen jullie die ook maar even naar Ollie brengen. Hartstikke goed. Wauw, hè? En als je dan je stoeltje hebt weggedaan, dan mag je hier beneden zo gaan staan. En natuurlijk niet dit op elkaar, hè, want anders ga je dansen. En dan sta je elkaar voor je gezicht. Dat kan natuurlijk niet. Zo hebben ze bijna. Dan kunnen we bijna al gaan beginnen. Zo, hier staan nog 2 stoeltjes. Willen jullie die naar Ollie brengen? Hartstikke goed, zeg. Oh, dat wordt heel erg spannend hier, denk ik. Kun jij goed dansen? Ja? Oh, gelukkig zeg. Nou niet bij. Hé, maar Bing, Kun je ook goed dansen? Bing, Ja. als dat nou zo'n hele oude muziek is, hè? Hoe weet jij dan hoe erop gedanst moet worden? Nou, dat is een heel grappig verhaal. Ik heb van de week nog een hele oude videoband gezien. En dat was een videoband en dat was een programma, een televisieprogramma van vroeger. En daar keken de papa's en mama's altijd naar. Papa's en mama's. Ja, en er was met een meneer met een hele grote mond. Hele grote mond. Hoe heet die nou? Ja, iets van Visser. Ik heb geen idee. Visser. Weet u het? Ad Visser, dat was het, ja. En die deed dat dan allemaal aan elkaar praten en dan zag je hoe ze toen dansen. Dus ik weet het een klein beetje. En wat staat er op de plaat nou? Zal ik even kijken? Even kijken. Kant. Misschien staat er wel iets van K3 op of zo. Nou, ik denk het niet hoor. Even. Kijk hier. Papa en mama met... Papa en mama muziek. Ja, papa en mama muziek. Hé, maar kunnen papa's en mama's konden toch helemaal niet dansen vroeger? Ja, want die deden toch altijd zo heel stom zo en dan Nee, die deden ook andere dansjes. zo en dan stonden ze met z'n tweeën heel dicht in elkaar. Nee, dat was... Oh nee, dat was heel andere dansen. Die deden ook leuk dansen, zeg maar. Ja? Ja, oké, maak maar een beetje ruimte dat je zo... We hebben nog heel veel ruimte hier. Dat je allemaal goed kan dansen. Zal ik hem aanzetten? Nou, ik ben benieuwd papa en mama Dan muziek. ga ik zet ik de platen nu even op. Nou, dan laten we eens horen wat die papa's en mama's vroeger deden dansen. Zijn jullie er klaar voor? Ja, ik wel. Ja? Jullie ook? Oké, daar gaat hij dan. We gaan beginnen! Oh, voorzichtig hè. Dit is een breakdans. Dat ding is zo op de grond en dan rondjes draaien. Ja, zo, kijk. Zo en dan doen ze zo.
Zo ging dat. Deze keer ook. Hebben jullie vinger? Steek hem uit de lucht. Dan ga je zo. En dan zo. En dan heel snel. En dan andersom. En dan was er eentje die deed zo. Zo deed hij. Oh nee, dit is goed. Die dansen er heel raar op. Kijk, dat ging zo. Heel spannend. En de andere kant op. Kunnen jullie dat ook zo? Probeer maar. Ik vind het zo niet Zo. Zo met je hoofd helemaal. Heel goed, ja. Spannend, hè? Volgens mij blijft die hangen, Ollie. Zit, doe je zitten. Ollie? Deze heb ik ook gezien op de video. Dat ging zo, dat ging ze heel anders. heel cool, man. Heel cool dat. En moet je ook heel goed kijken. En vooral leuk. En dan met die armen zo. Ja, zo met je armen onder elkaar. Goed zo. Hebben jullie die gitaar meegenomen? De gitaar? Zo, ik doe het nu. Probeer maar. Zo, en nou zo. Ollie. En de andere kant op. Ja, precies. Kunnen jullie dat ook met je pillen? Net als Shakira. En nou weer de andere kant met je billen. En met je buik. Hartstikke makkelijk. Put the jam, pump it up, fire your feet are stumping. In the gym, it's pumping. Look at it, the crowd is jumping. Pump it up a little, get the party going on the dance floor. See, 'cause that's where the party's at, and you can find out if you do that. I want Die ben jammer, hoor. it. Kan even voelen. Get your booty Nee, doe even op. tonight. Make it Hij is keihard. Ja? Oh ja, dat is een stoppen met pompas, jou. Get your booty Dat is wel niet. tonight. Make it Ja! Die is leuk. Die is helemaal niet moeilijk. Die is leuk, hè? Volgens mij is de plaat afgelopen. Is je af? Zo, dat was wel stoer. Nou, die kunnen, ja, want anders kunnen dan toch wel een beetje dansen, hè? Ik vond het niet best grappig dans te voegen. Ja, Hé, maar een plaat heeft twee kanten. dat kan niet. Ja, Een C kan je toch wel één kant afspringen. een plaat kun je aan twee kanten afspelen. Oh, er is eigenlijk zo'n plaatspeler toch wel een beetje modern, want dat kun je met een plaatspeler niet doen. Kijk, dit was kant A. Dat betekent dus dat dit kant B is. Kijk eens. Wat staat er? Oma en opa. Dat is oma en opa muziek. Dat is nogal
Nog oud, oh, geen wonder dat er zoveel stof op die plaats zit. Opa, willen jullie echte opa en oma muziek horen? Oh, dat ben ik wel. Ja? Zijn er ook opa's en oma's? Even de vinger omhoog. Op de lepel. Daar zit er nog wat eentje. Kijk, Dat is een opa, ja. van mij wil hij het niet toegeven, maar het is toch echt. Het is duidelijk een opa. En dat is een oma. Dus als wij het niet weten, moeten we wel een beetje helpen, hè? Dan moet je maar even weten. Ja? Zal ik hem opzetten? Doe maar. Nee. Spannend. Opa en oma is nog gek. Dan moet je niet gekker worden van mij. Nou, dan zet hem maar lekker hard, dan kunnen we hem ook goed horen. Daar komt hij. Oh, ja, zo ja, kijk, met die oma. Daar. Oh, zo is die niet, hè? Ja, en dan ook. En met de vinger. En naar beneden. Oh, dat is wel makkelijk. Kun je zo met je billen zo schudden naar beneden? Ja, zo. You better come home, Speedy Gonzales, away from Danbury Road. Ollie, vroeger hè, toen de oma's nog kleine meisjes waren, werden die helemaal gek als ze dit horen. Dan gingen ze gillen. Ja, vind je het gek dat we gaan gillen met deze muziek? Holy luister! Dat was een hele bekende meneer en die danste dan zo. Zo met zijn been. Oh ja, kun je dat zo met je been? Nee, ik zei dat net van met je billen, maar nu weet je het niet. Oh, die maakt hem op weg van dansen. Die moet echt dansen. Volgens mij zijn het die rode stenen. Ik ging ongeveer zo. Vind je dat zo met je hand? Hoi. Zo met je hand. Heel spannend. Zo, Hey. ik vond het niet leuk. Volgens mij waren het allemaal beginners of zo. Voor mij speelde die ook niet zo lang muziek, want die komen er niks van. Dat was een beetje een prutnummer. En wat wil je dan nu gaan doen? Nou, ik heb niet voor niks mijn radio meegenomen. Want daar hebben we al papa en mama muziek gehad. Ja? We hebben al opa en oma muziek gehad. Maar nou wil ik pas iets moderns. Moderns? Iets moderns. En mijn radio is super modern. Nou, dan ben ik wel benieuwd. Wat ga je mee doen? Nou, ik ga de radio eens even aanzetten. Even wachten. Even de antenne eruit, anders hoor ik niks. Zo. Oeh. Zo. Nou, zal ik eens even aanzetten. Iets moderns. En... Ja. Kennen jullie deze, hè? Ja, natuurlijk. Die gaat zoiets, hè? Gaan we allemaal staan? Die heeft met die mayonaise. Mira lo que se avecina, que la ruta de la cena viene Diego rumbeando. Con la luna en la Zo. traje agua amarilla, En dan zo? de En dan contra. zo, hè? Y los demás no Kunnen we van a beginnen dan? En dan even wachten op het refrein. Even wachten, want dan komt ie. Kennen jullie wel allemaal? Ja? Oh, oké, nou. Nou maar klaar staan, dan komt ie, hè? Y a cantar.
Hij was maar een clown. Eeuw! Wauw. Hier, ken je die? Dit was al best modern, hè? Dat was super modern, toch? Maar heb je niet nog iets wat super nog nieuw van het nieuws is? Nog moderner dan dat. Nog moderner? Ik weet nog wat. Wat weet jij? De Berenstap. De Berenstap? De Berenstap. Wauw. Kennen jullie die al? Jij kent hem al. En kijk, ze hebben al een beer op de t-shirt. Ja, dat gaat helemaal goed. En wat kunnen jullie allemaal een beetje als een beer zijn? Ja, kunnen jullie een beetje een beer zijn? Ja? Zullen we het anders even oefenen eerst? Ja, dan gaan we eerst even staan. Doe jij een dansje voor? Dan ga je zo staan, heel breed als een echte beer. En dan gaat het. Zet je voeten in de aarde, maak jezelf heel erg groot. Ga nu lopen als een beer, gooi opzij die berenpoot. En dan draaien we een rondje met je billen achteruit. En dan brullen we een keer met onze berensnuit. Nou, alleen de beer, ik hoop nog iets harder. Nog een harde Dat doen we nog een keer. Zet je voeten in de aarde, maak jezelf heel erg groot. Ga nu lopen als een beer, gooi opzij die berenpoot. En dan draaien we een rondje met je billen achteruit. En dan brullen we een keer met onze beren. We kunnen beginnen! Zullen we beginnen? Daar komt ie! Dat is hem! Dat is hem! En lekkerste beer!
ze hoort wij dansen en iedereen hoort erbij. Zet je voeten in de aarde, maak je stap erg groot. Ga je stomen als de wind voor je opzij. Kom weer, weer eine Bundesliga, kom heraus, wir wollen die Idee. Dat geldt. Nog één keer zingen, nog één keer. Zing dit naar voren, komt-ie. Zet je voeten in de aarde, maak je stomen erg groot. Ga je stomen als de wind voor je opzij. Ja, we doen er nog eentje. Want het is al hartstikke laat. We kunnen nog maar één liedje doen. Nog maar één liedje. Alleen het laatste liedje nog. Kunnen jullie dan allemaal met het gezicht naar jullie papa en mama gaan? En blijven jullie zo staan? En dan zwaaien we eens naar papa en mama. Misschien zwaaien ze wel terug. En zullen we dan Zwaai wel terug. Zullen we het laatste liedje doen dan? Dat is een goed idee. Oké, dan gaan we voor het laatste liedje. Klappen jullie mee? Oh, dat was het. Ik had voor mama doen. Dit was het dan, even de week vandaag. Wat doe je dan, wat zeg je dan? Heb je nog een vraag? Blijf nog en gaan we doen en zing nog eens even. Het was de Laila, dit was baby. Draai je maar om. En dan maken we een hele Maar we hebben de buiging zo voor de papa's en mama's.